Dat vind ik zo mooi aan de natuur. De stilte, het woeste, het feit dat we er onderdeel van zijn, maar dat vaak vergeten. Dat ze je altijd verwelkomt zoals je bent. Rijk, arm, mooi, lelijk, dik, dun. Je mag gewoon zijn in de natuur. En als je dan stil wordt, dan word je er onderdeel van. Ik woon sinds 2014 op Aruba. En eigenlijk wist ik helemaal niet zoveel van Aruba, behalve een mooi vakantieeiland. Maar ik wilde voelen hoe dat echt is om hier vandaan te komen. En wat nou die routes zijn die mij lekker laten dansen. En de vrolijkheid en de rust ook in mezelf, denk ik. Want hier is het tempo heel anders dan in Nederland. Ik wilde een deel van mezelf eigenlijk, leren kennen, wat ik nog niet kende. En als je dan ernstig ziek geweest bent, dan worden je keuzes anders. Dan besef je ineens dat je keuzes moet maken die bij jou passen. Ongeacht of dat eng is of je daar offers voor moet leveren. Maar daar moet je gewoon voor gaan. Want het zou jammer zijn als je een stuk van jezelf mist door het niet te doen. Ik ga niet meer zo lang leven, want ik ben helaas ziek. Het is ongeneeslijke longkanker. Maar ik ben wel heel blij dat ik nog op Aruba ben. Alhoewel ik ook heel graag nog naar Nederland had teruggekeerd. Met name voor mijn papa in Nederland. Die is er inmiddels niet meer. Maar ik ben ook wel heel tevreden dat ik hier ben. In een community van familie en vrienden die heel erg goed voor me zorgen. En een warm eiland. En daar ben ik gewoon heel vredig over, laat ik het zo zeggen. Dat voel ik me daarover. De community zin, of dus echt een samenleving die elkaar helpt. Dat maakt ook wel gelukkiger dan in het jachtige Nederlandse leven. Ja, toen mijn vader 17 was, biologisch vader, 17 was, is hij naar Nederland gegaan om te studeren. En daar heeft hij een meisje ontmoet en daar heeft hij 2 kinderen mee gekregen. En ze waren alle 2 vrij jong. En ik ben toen opgegeven voor adoptie, dus ik ben door 2 hele lieve Nederlandse ouders opgevoed. 10 jaar daarna is hij teruggegaan naar Aruba. En pas toen ik 22 was, heb ik mijn biologische moeder en vader leren kennen en ook mijn biologische zus. In eerste instantie is hij naar Nederland gekomen toen ik aan het eind van mijn studie zat. En in 1996 ben ik voor het eerst naar Aruba gegaan. En toen hadden we nog een heel klein vliegveld. En dat stond vol en het was allemaal familie. Dus ik ben hier eigenlijk altijd heel warm ontvangen door mijn familie hier. Toen ik aankwam op Aruba, midden in het 60ste carnaval. En mijn vader hier had ook geregeld dat ik gelijk mee ging doen. En daar heb ik gelijk gevoeld hoe Caribisch ik was. Terwijl je dat in Nederland misschien niet zo voelt. Maar dat carnaval heeft me geleerd, oh ja, hier hoor ik helemaal. En iedereen doet er aan mee en mag er aan meedoen. Van 4 tot 80, zelfs ouder. Ik noem het altijd mijn inburgeringscursus. Nou, ik ben goed ingeburgerd. Ik vind carnaval echt fantastisch. En dat is niet het Nederlandse carnaval, daar vind ik niks aan. Maar Caribisch carnaval, dat zit in je bloed. Dat voel je bij elke toon die je hoort. En daarnaast hou ik ontzettend van de stilte en de natuur. En van Aruba. Aruba heeft hele mooie energie. En we hebben natuurlijk het hele toeristische gedeelte, maar de Noordkust of de wilde kust is heel mooi. En we hebben niet zulke gevaarlijke dieren dat je niet alleen lekker rond kan rennen in de natuur. En het heeft ook, als je op bepaalde plekken zit, een heel erg timelessness. Dus als je hier op stranden zit, echt aan de ruige kant, dan kan je voelen, dit is eeuwig zo geweest. En dat vind ik een hele mooie energie en een heel mooi gevoel. Dat je daar dichter bij jezelf, want je bent zelf ook een stuk natuur, komt. En eigenlijk sinds de COVID zijn heel veel mensen gaan hiken. Zover het kan doe ik dat nog steeds. En dat vind ik heerlijk. Laatst hebben mijn vriendinnen een bijzondere rolstoel voor me geregeld en me naar een van mijn lievelingsplekken gebracht in Park Arikok, het Nationaal Park. En ja, hier is eigenlijk overal natuur.
Als ik achter mijn huis ga zitten, dan komen de vlinders, de hagedissen en de vogels allemaal voorbij. Dus dat gaat nog wel, maar echt hiken, dat lukt me niet meer. Maar with a little help from my friends kom ik er nog wel. De meeste Nederlanders weten niet dat de Arubanen allemaal Nederlanders zijn. Ze weten misschien wel dat het tot het Koninkrijk behoort, maar denken dat er toch een ander paspoort bij hoort. Hoe door de verschillende emigratiegolven er een grote diversiteit aan bevolking is. Maar hoe we ook altijd nog verweven zijn met Nederland. Want de status aparte, sinds 1986, als ik het goed zeg. Die ging niet zozeer om vrij te zijn van Nederland, maar veel meer om vrij te zijn van Curaçao. Omdat in Curaçao alle wetten bedacht werden voor de eilanden. En Aruba daar lang niet altijd mee eens was, want Curaçao is een heel ander eiland dan Aruba. Groot verschil is ook, Curaçao heeft ooit een Nederlandse raffinaderij gekregen. En op Aruba was dat een Amerikaanse. En daardoor is er ook een groot verschil in de eilanden en hoe er samen gewoond wordt. Er is dus niet een aparte Nederlandse, ja die zijn er wel, maar een aparte Nederlandse club of een aparte Arubaanse club. Hier gaat iedereen met iedereen op. En dat zie je ook terug in de taal. Er wordt hier in elke conversatie 4 talen gesproken. De ene zin is Nederlands, de volgende zin is Spaans. En dan weer een Zimpapiamento. En dat vergeet je wel eens totdat er iemand die Nederlands is naast je zit. En die echt ziet van, hoe praten jullie met elkaar? Het leven komt met een houdbaarheidsdatum. En we weten nooit wanneer dat is. Voor mij komt hij iets dichterbij. Ik ben ook niet bang voor de dood. En ik vind daar een stukje ervaring in. Ook omdat ik vind dat ik een heel mooi leven geleid heb. En een van de belangrijkste dingen daarin is dat ik wel de stap heb gezet om te emigreren. En dat ik niet ben blijven hangen waar ik ben blijven hangen. Dat ik het avontuur aangegaan ben. En dat maakt het voor mij ook vanuit de yoga. Ik ben ervan overtuigd dat je in het leven je lessen leert. Ook door een stukje te lijden. Want dat motiveert mensen om hun lessen te leren. En dat was, toen mijn diagnose kwam, was het wel het ding. Ik heb het wel gedaan. Ik heb wel mijn roots opgezocht. En nog veel meer dan dat geleerd over wat het is om Caribisch te zijn. Ja. En daar ben ik heel blij mee dat ik die stap gezet heb.